Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een man is doodgeschoten in Brievengat. Het is vanochtend in de vroege ochtenduren gebeurd. Het was een schietincident met dodelijke afloop. Het gebeurde bij een nachtclub in Brievengat waarbij een man is neergeschoten en daarna is overleden. Volgens de eerste berichten probeerde het slachtoffer na het incident nog in zijn auto weg te rijden, maar strandde hij in zijn auto bij het tankstation in Brievengat. De politie heeft nog niet bekendgemaakt om wie het gaat. Vrouwelijke chauffeur van 29 overleden. Dat gebeurde zondagavond iets voor 10 uur bij het Mangrove Corendon Hotel op Curaçao. De vrouw die had de dag doorgebracht in het hotel met een D-pas, stapte in haar auto en kwam toen om de een of andere reden in het water terecht. Ze kwam niet meer uit de auto en de politie was snel ter plaatse samen met andere hulpdiensten zoals het reddingsteam van de brandweer. Ze hebben de vrouw uit de auto gehaald, maar toen was het al te laat. Volgens de VBC groeit het aantal cyberbedreigingen. Dat zegt de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao. Ze slaan alarm over deze dreigingen. Want volgens het CBC hebben zowel kleine als grote bedrijven op Curaçao hier dagelijks mee te maken. In een tijd waarin digitale transformatie in rap tempo voortschrijdt, nemen ook de risico's toe. En volgens het VBC zou er meer moeten worden gedaan, onder meer cyberbewustzijnstrainingen voor personeel op alle niveaus, maar ook een gezamenlijke aanpak op Curaçao. Recente rapporten tonen volgens het VBC aan dat in het Caribisch gebied in 2024 meer dan 30% aan gevallen van cybercriminaliteit hebben plaatsgevonden. De VBC wil samenwerken met de overheid en benadrukt dat de private sector daartoe ook bereid is. Curaçao gaat over van OB naar BTW, tenminste dat kan worden gehaald uit verklaringen van minister van Financiën Javier Silvania. Het idee ligt al geruime tijd bij verschillende regeringen op tafel, maar nu lijkt het werkelijkheid te worden, zo meldt de Extra. Het zal betekenen dat zowel ondernemers als andere belastingplichtigen moeten bijdragen aan de staatskas. Iedereen moet belasting betalen, maar dan op een andere manier, namelijk van OB naar BTW. Enerzijds zullen de loon- en inkomstenbelastingen worden verlaagd. Anderzijds wordt de OB vervangen door de BTW, zo heeft de minister aangegeven. Ernstig ongeluk Karawaraweg. Dat gebeurde afgelopen weekend. Op de Karawaraweg, ter hoogte van de kruising met de Schubappelweg, vond dit weekend een ernstig ongeluk plaats. De centrale stuurde direct een eenheid naar de locatie om de situatie op te nemen. De politie trof 2 voertuigen aan die bij het ongeval betrokken waren. In een Suzuki Swift zaten 2 personen bekneld. Een ambulance moest komen en het reddingsteam van de brandweer, zodat het voertuig kon worden opengeknipt en de slachtoffers hulp konden krijgen. Het gaat om een man en een vrouw en die zijn met spoed naar het CMC vervoerd voor verdere medische behandeling. Dan is er ook een vrouw gewond geraakt na ongeluk met een quad. Dat gebeurde ook afgelopen weekend. Er heeft zich een ongeluk voorgedaan op de weg naar José Liberia. Daarbij verloor een vrouw de controle over haar quad en sloeg om. Volgens informatie die de politie heeft ontvangen zou een auto de vrouw hebben afgesneden, waardoor zij schrok, de controle verloor en het ongeluk plaatsvond. De vrouw liep verschillende verwondingen op en werd per ambulance naar het CMC vervoerd. Op Saba vond de eerste moord sinds 2015 plaats. Het heeft een schok teweeggebracht in het kleine eiland van Saba, iets meer dan 2000 inwoners. Afgelopen vrijdagavond is een man doodgeschoten en daarvoor zijn 2 personen aangehouden. Het gaat om een man die werkzaam is bij de brandweer op Saba. Hij had eerder aangifte gedaan bij de politie dat 2 personen hem lastig vielen. De politie ondernam toen geen actie. Later blijkt het dat deze 2 verantwoordelijk zijn voor de dood van de man. En dat gebeurde. En dat heeft te maken, naar alle waarschijnlijkheid, met een massale vechtpartij in de Bottom die eerder dit jaar plaatsvond. Het gaat zoals gezegd om een man die 32 is. Hij zou aanstaande dinsdag 33 jaar oud worden. En de gezaghebber van Saba heeft in een boodschap aan de bevolking, meneer Jonathan Johnson heeft in een boodschap aan de bevolking
De bevolking sterkte toegewenst, de zaak uitgelegd en ook gevraagd om rustig te blijven bij deze situatie. Het gaat om Sheldon Johnson. We nemen even een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe bankapp. Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies, zowel voor particuliere als zakelijke klanten. U kunt het vandaag nog downloaden in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie kunt u terecht op de website www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van deze bank. U kunt ook bellen naar een van de filialen 432-3555 of gewoon langskomen. Minister-president Gilmar Pisas heeft in november vorig jaar opdracht gegeven om te starten met het FAD-project. En dit weekend is er weer een belangrijke stap ingezet. FAD staat voor Fish Aggregating Devices. Dat zijn constructies van boeien en kabels in zee die vissen aantrekken. En afgelopen weekend zijn er 6 FAD's in zee geplaatst. Eerder waren er al meer FAD geplaatst en de bedoeling is om aan het eind van het project 35 van dergelijke constructies te hebben geïnstalleerd. Volgens Pisas is dit noodzakelijk om de traditionele visserij te behouden en tegelijkertijd de visvangst en het inkomsten van de vissers te vergroten. Bonaire maakt zich zorgen over afval. Het Openbaar Lichaam Bonaire en Celibon hebben laten weten dat zij zich ernstig zorgen maken over de toename van illegale afvaldump. Het gebeurt vooral rond Lac en Punta Calbas. Op meerdere plekken is grof vuil en huishoudelijk afval aangetroffen, zelfs complete restanten van feestjes. Deze vervuiling schaadt niet alleen de natuur en de dieren, waaronder de flamingo's, maar ook het imago van Bonaire als toeristische bestemming en de leefomgeving van bewoners, aldus de overheid. Er was afgelopen weekend op Curaçao het Wintertuin Curaçao Kids Festival. Helemaal uitverkocht en een groot succes. Zo'n 1000 bezoekers lieten zaterdag hun verbeelding de vrije loop en creëerden samen woordkunst en andere kunst. Het gebeurde op het terrein van het Curaçao's Museum en de kinderen hadden daar een hele mooie dag met meer dan 25 acts en een gevarieerd programma voor kinderen van 0 tot 15 jaar. En dit staat ook allemaal in het kader van het Wintertuin Curaçao Festival, dat aanstaande zaterdag plaatsvindt bij Landhuis Vredenberg. Het programma begint om 6 uur en duurt tot middernacht. Kaarten kosten 25 gulden en later deze week zullen we bij Extra Journaal meer aandacht besteden aan hetgeen u daar kunt aantreffen. Dan is de Simandi Cultura opgedragen aan Grupo Serenada. Dat heeft de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Citré van Heidoren, bekendgemaakt. Het gaat om de Simandi Cultura die plaatsvindt van 28 september tot en met 5 oktober. En dat staat in het teken van ons muzikaal erfgoed. Grupo Serenada, onder leiding van Harry Moon, is opgericht in 1975 en viert dit jaar haar 50-jarig jubileum. Dan gaan we tot slot nog terug naar een situatie waar we veel aandacht aan hebben besteed en die nog steeds veel aandacht nodig heeft. De spanningen tussen Amerika
en Venezuela. De regering in Caracas heeft laten weten dat Amerika de spionagevluchten tegen Venezuela hebben verdrievoudigd. Dat heeft de Venezolaanse minister van Defensie, Vladimir Padrino López, gezegd. Volgens hem hebben de Verenigde Staten het aantal spionagevluchten zo vaak verhoogd. En dat komt nog bovenop de inzet van oorlogsschepen in het Caribisch gebied. Washington beschuldigt president Nicolás Maduro van vermeende banden met drugshandel. Maar de minister van Defensie zegt dat de situatie steeds extremer wordt en dat het gevaarlijk voor het land wordt, omdat er ook al tankvliegtuigen zijn gesignaleerd die brandstof leveren aan spionagevluchttuigen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden in de omgeving. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u erbij bent. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.